De 19-jarige Astrid Den Daas wennet in Greens en studeert daar klarinet aan het Prins Claus Conservatorium. Ze oefent alle dagen 4 à 5 uur op het blaasinstrument. Het Prinses Christina Concours is een grote naam in de klassieke muziek. Laatste keer jij er maar in, hè? Ja. Hoe je dat? Ja, ontzettend leuke ervaring natuurlijk. En toen was ik al in de kwartfinale terechtgekomen. Maar nu is het natuurlijk nog leuker dat ik nu verder ben gekomen. Ze spelen daar een onbekend stuk. Solo de Concours van Rabaud. Ik vind het altijd leuk om wat onbekende repertoire te spelen. Want dan, ja, dat wordt gewoon niet vaak gedaan. Dus daar kun je in geheel ook echt een eigen interpretatie aan geven. Hoe schat ze haar kansen in? Het is gewoon al super vet natuurlijk om in de finale te staan. Dus nee, ik ben er eigenlijk niet zoveel mee bezig. Mooi, dan is al mooi. Ja, zeker. Irina Ozetskaya zal Astrid op 21 april in Den Haag begeleiden. Zij had Astrid en Tredje oren geholpen met de tarredings van het concours. Maakt zij een serieuze kans? Ja, maar ik bedoel, om in de nationale finale te komen staan, dat is natuurlijk ontzettend. Dat is al niet niks. Nee, natuurlijk niet. Nee. Ja, wij zijn ontzettend trots. Bovendien is zij nu eerstejaarsstudent, hoofdvakstudent. En het is natuurlijk veel moeilijker in deze categorieën om verder te komen.